Tweede Kamerlid Lutz Jacobi gaat de strijd om Marianne Wietske de Vries voor het listloekenskip voor de Partij voor de Arbeid in Friesland. Er komen 3 debatjes om. Want 1 juli kunnen PvdA-leden haar aanmelden om de partij te leden. Tak hem hier binnen de verkiezings. Bij het slimme ongeluk juster op de A1 bij de Jouwer is een zo'n 50-jarige man uit Houlen om het libben kwam. Een snitser van 60 jaar rekken verwonnen. Aan de eind van de middag botste een 24-jarige vrachtwagenchauffeur uit de Harkema achter op een file. De ponghouder van de Roomse parochie op het Ameloon had mij een haast €41.000 efteroer drukt. Dat had het bisdom onderzocht. Intussen is het meeste geld waarom betellen. De ponghouder had die gekregen. De verbouw van de oorbaande Sint-Clemenskerke is net in gevaar kwam door de fraude. Een obade van de squalband van Frederik Idzinga van Jesterbjerm. Hij is het 100 jaar worden en had zijn hele leven in het dorp wennen. Hij wie eigenaar van de meubelwinkel. Het hele dorp roen uit om Idzinga te lokwensken. De bewolking neemt ta, joen en vannacht wat rein. Het wordt 12 graden. Morgen 18 graden, eerst kans op een bui, letter droeg, maar zinnen.